Het onafhankelijk kiesbureau OKB heeft de uitslag van de op 25 mei 2020 gehouden algemene, vrije en geheime verkiezingen voor de Nationale Assemblée in alle 10 kiesdistricten bindend verklaard. Dit geldt ook voor de uitslag van de verkiezing van de leden voor de resortsraden en de districtsraden in de kiesdistricten 2 tot en met 10. De uitslag van de resortsraden Tamminga en Pontbuiten wordt binnen 3 weken tijd nader bekeken. Dat zei OKB-voorzitter Jennifer van Dijk-Silos vandaag tijdens een bijzondere openbare zitting in Torarica. Van Dijk-Silos heeft ook haar gal uitgespuugd over het verkiezingsproces. Dat ze typeert als een van de rommeligste ooit. Dat volgens de staking van de landelijke staat gebleken is dat per 23 mei 2020 78.783 niet zijn uitgereikt. Dat als gevolg van voorgenoemd aantal niet uitgereikte opgevingsstaken de vermoedens van relatief grote onjuistheden op de definitieve kieserslijsten zijn versterkt en dat derhalve het percentage van de opkomst van de kiezers enigszins verbeterd is. Het verder is gebleken dat een zeer groot aantal personen nadat de kiezerslijst definitief geworden is, zijn geplaatst op diverse adressen waarvan de hoofdbewoners onbekend zijn met de op hun adres geregistreerde bewoners. Het onafhankelijk kiesbureau heeft een kwetsbaar gemaakt van de adressenbestanden van de kiesdistricten Wanika en Paramaribo en heeft de volgende onregelmatigheden geconstateerd. Ongeveer 75% van de adressen in Paramaribo en Wanika zijn er aantallen van 10 tot 150 personen die daar nu thuis worden geregistreerd. Bij de steekproeven in de genoemde districten zijn bij 100% van de onderzochte gevallen bevestigd wat op de kiezerslijst te zien is. Concluderen dat het noodzakelijk is de stembureaus 205, 206, 185, 188 en 192 van de resorten Pontbuiten en Tamminga nader te bekijken, omdat na de aanschikking van de 17 kandidaten die de meeste stem hebben gehaald, er niet verschil is met de naam afnemende volgende kandidaat van een andere partij. De resorten Tamminga en Pontbuiten moeten nader onderzocht worden, benadrukt de OKB-voorzitter. In deze 2 resorten gaat de strijd vooral tussen de ABOP en de NDP, zegt Van Dijk-Silos. Tegenwoordig hebben we nu gevraagd aan CAS om de medewerking op de bewilligingen van Pontbuiten en Tamminga, dus van die 2, om die van die 2 resorten niet uit te delen. Omdat in die 2 resorten, als je het goed gevolgd hebt, nee, ik heb die cijfers niet genoemd, maar het Pontbuiten is er maar een verschil van 16 stemmen tussen ABOP en NDP. Het Tamminga ook 17, 18. Dus je moet gaan opengooien om te kijken hoe is er gestemd op die verkeerde biljetten. En als er disciplinair gestemd is, mag je ervan uitgaan dat als het goede biljetten waren, het ook dezelfde partij zou zijn op wie ze zouden stemmen. Dus ik hoop dat we zo eruit komen, dan hoef ik niet te gaan herstemmen. Want dat is wat ik probeer te vermijden, want het is weer een orga. Al gaat het om 5 stembureaus, het is weer een orga. Maar de democratie gaat ons lopen om dat misschien te doen. Ik hoop dat we eruit komen met het checken van die dingen. OKB-voorzitter Jennifer van Dijk-Silos, die vandaag na de openbare zitting de pers te woord stond. Ze heeft de verkiezingen vandaag bindend verklaard. Met uitzondering van 2 resorten en districtsraad in het kiesdistrict Paramaribo.